Het Rode Kruis had een druk hier achter de rug. De meiwerkers hopen op verskaarde plakken bij de eerste opvang voor asielziekers. De verwachting is dat de vluchtelingenstream dit hier net aannemen zal. Crisisopvang in Biegelik Sporthal blijft naar alle gedachten nedig. Maar het wordt nog slimmer, zei Henk Vellinga van het Rode Kruis. Het laatste bericht wat ik dus ontvangen heb, is dat ze dus een mobiele EHBO-posten willen. Dat we dus daadwerkelijk door Friesland rijden gaan, omdat mensen die op straat zitten leven moeten, om die dus daadwerkelijk proberen te helpen en te verzorgen. En die kan geven haast wel uit, heb ik begrepen. Het is een nee-scenario van het kabinet dat in november uitlekte. Als er geen plak meer is in opvanglocaties, zullen mensen met wat bushgeld op straat gestuurd worden. En vooral de jongere, sterkere man, zoals we dat had, dat die zoiets jongens van alsjeblieft, je redden je maar. Was het op het ogenblik in Parijs dus Axios, dat heel veel mensen dus, en daar binnen dus gewoon vooral de man, dat die dus gewoon op straat leven gewoon. Nou, en dat zijn situaties, ja, die mij net willen. Ekwargemasters en politie vinden dat het neersavier komen moet. Helpverleners gaan nu al de hand vol om mensen die traumatiseerd in de opvang zitten. Op een gegeven moment heb zelfs hier een man die nog 4 kogels in zijn lichaam. Ben die dus gewoon overboord vallen binnen. Een man die dus heel traumatisch wie, dus heel ziek wie, toch dat hij heel erg ziek wie. Nou, en bleek dus achteraf dus dat ze een mensje verlenen wie en dat soort dingen meer. Het is wichtig dat vluchtelingen ter rest komen en langere tijd op dezelfde locatie blijven kennen, zei het Rode Kruis. Het sanering gesleep met vluchtelingen dat nog heel uit plak vindt, is funest. Ja, je hebt wel een enorme vlucht uit het land waar ze komen. Je wordt in Westleep door heel Nederland heen. Dus je merkt op een gegeven moment dat ze gewoon wurg worden, dat ze gewoon eigenlijk op ze inkakken als het ware. Het is gewoon, men is op. Het wil niet meer op een gegeven moment. En men wordt op dat moment, het is gewoon de fut en energie gaat er volledig uit.